Welkom Tweeling. Het is de week van de 24 tot en met 30 oktober. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. We gaan even kijken. Niet vergeten om te thumbs up als dit het jou geholpen. Het is een week voor beoordeling. Het is een week voor nieuwe start. Oké, de engel van Raziel is hier in deze week. Dus wees vaak op deze engel. Nou, wees mannen en vrouwen. Het is een week dat jullie krijgen soms soort van beoordeling, nieuwe start, iets achter te komen. Heel veel van jullie mannen krijgen te weten dat je schoonmoeder, dat is een ramlie of boodschappen, is niet goed bezig, oké? Heel veel, wanneer we krijgen de energie van beoordeling is over iets dat sommige van jullie was niet van op de hoogte, maar positive energy. Sommige van jullie gaat tweeling, jullie gaat mensen helpen om een problematische situatie met heel veel geld op te lossen. Maandag is een energie waar je wordt succesvol overkomt, a ramly of boodschap person. Dus jullie tweeling, some sort of a problematic situatie komt op. Dit komt op voor heel veel van jullie schoonmoeder. Ongetrouwd mensen, dat is in je leven. Mensen op de workfloor, dat is een ramly of boodschatter. Iets komt uit waar mensen recognize dat een ram had niet de waarheid gesproken. Nou, jullie man, het is as if it is your in-laws, je relatie, je bent in een relatie met deze persoon, je wordt succesvol overkomen, some sort of a problematic situatie met deze persoon. En dit is best wel goed. Dus maandag is de dag waar heel veel van jullie have some sort of a confrontatie of zo met een ramly of boodschap person en je wordt succesvol overkomen deze situatie. Dinsdag is goed omdat dinsdag sommige van jullie dat was op zoek naar huis of some sort of a situatie met een house of work. Je krijgt some sort of a news, money, je krijgt some sort of a news om te horen over a house of op the workfloor or some iets that have mee te maken met just the bill, some sort of a news come up. Nou, vrouwen, you have some sort of a problem op the work, dus probleem thuis, probleem op de werk voor vrouwen, tweelingvrouwen, oké? Ondernemers, probleem met de ondernemer, dat soort van situatie. Dus vrouwen, je krijgt problematische situatie met je man thuis. Als je man is een ramly of boodschap, some sort of a problematische situatie met je man thuis. Probleem thuis voor vrouwen, omdat vrouwen komen achter dat ze partner have some sort of a affair of daar is iemand anders, oké? Problematische situatie met het huis, omdat mensen recognize dat een ram person aan de waarheid niet gesproken en daarbij komt een situatie te een resolutie naar een situatie en dit is best wel positief. Als we bekijken de energie op woensdag en de energie van deze week, het is goed omdat je wordt beschermd. Je wordt beschermd met some sort of a situatie, voor bijvoorbeeld beschermd met geld. Dat je had verloren, kwijt karakter, ondernemerschap, dat soort van situatie waar geld was vermissen en dat soort van ding. Je krijgt je geld terug omdat mensen krijgen inzicht en nou recognize wat was aan de hand. Beslissen over geld, maar je gaat juist een positief beslissen. Some sort of een rechtszaak of dat soort van situatie, schadevergoeding, dat soort van situatie moeten uitbetaald aan een Steenbok person. Dus mensen gaan nou recognize dat er een situatie van dit is Jupiter in Steenbok. Jupiter in Steenbok is dat zo. En Steenbok gaat jullie tweeling helpen uit some soort van problematische situatie dat was creëerd. Dinsdag is, donderdag is je beste dag. Donderdag is een superdag. Donderdag is wanneer sommige van jullie krijgen om te horen dat some soort van geld wordt terug of je gaat even naar iemand, want Jupiter in Steenbok, dat betekent dat er iets mee te maken met de Steenbok en geld en mensen gaan nou recognize a bank financial institution of so en jullie tweeling kunnen recognize that there was some sort of a chaos, so some sort of a good news over geld komt voor jullie mannen. Jullie mannen gaat groot beoordelen en recognize dat je schoonmoeder of je partner, dat is een ramly of boodschap person, het niet de waarheid gesproken over heel veel geld en dat geeft je een grootste win voor jullie mannen. Nou, wanneer we kijken de energie van de vrouwen, je komt achter dat je kind heeft gelegen een bedrieger, een jonge person, een jong liefde, een liefde in je leven, als jullie
Hebben ze some sort of relatie, nieuwe relatie, iemand nieuw. Deze person is niet te vertrouwen, oké? Dus heel veel van jullie vrouwen, het kan je man zijn, het kan je kind zijn, het kan een nieuwe liefde. Dat jullie vrouwen zijn samen begonnen met. Dit is niet goed, omdat deze jonge person of deze nieuwe liefde of deze nieuwe person sprak de waarheid niet. Beoordeling komt op. Sommige van jullie vrouwen, je komt achter dat je kinderen had gelegen en bedriegen. En dit is best wel moeilijk om jullie vrouwen te accepteren, omdat jullie vrouwen hadden vertrouwen, heel veel vertrouwen in je kinderen en in een nieuwe liefde. En je komt daarachter dat deze persoon op vrijdag, en vrijdag is wanneer sommige van jullie komen achter dat je partner of je kinderen of een nieuwe liefde, iemand dat je ziet ligt. Deze persoon is niet eerlijk. So dat is een groot beoordeling en een zwaar beoordeling dat je krijgt om te confronteren. Een groot confrontatie voor jullie tweelingvrouw op vrijdag. Oké, en dat situatie gaat je overgedragen in het weekend. Dus jullie vrouwen, jullie tweelingvrouwen moeten heel veel geld even gaan terugbetalen. En het heeft mee te maken met je kinderen, je partner. Dat creëert soms soort of chaos. So jullie vrouwen gaat nou recognize dat een liefde of een jonge liefde in je leven uit de waarheid niet gesproken. Dus heel veel van jullie tweelingvrouwen, je gaat nou recognize dat je komt in groot problemen financially door je partner, door je kinderen. En jullie vrouwen, dus kom zwaar bij jullie vrouwen, omdat jullie vrouwen gaat nou recognize dat je partner of vrienden of kennis had je hierin gebracht in een problematische situatie. Dat heb je nou in financial beoordeel, oké? Dus dames en heren, het is een week van beoordeling. Het is een grote beoordeling voor heel veel van jullie. Jullie mannen gaat erachter komen dat je partner of je ongetrouwde familie had niet de waarheid gesproken. Problematische situatie waar je komt achter dat je kinderen had de waarheid niet gesproken. Dat creëert some sort of a chaos aan jouw kant. Dat soort of issue, problemen komen op in deze week. Dames en heren, is een week waar jullie mannen, als jullie mannen zijn onderzoeken of zo, je recognize dat er was heel veel geld dat was gepleiter en je gaat deze recht zetten. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Namaste.